Dames en heren, ik ben even naar de winkels geweest en ik heb het gekocht, want het was heel aantrekkelijk. En ik ben benieuwd, ik heb het echt zo lang niet gedaan en het leek me leuk om gewoon een keer te doen. Ik heb hier namelijk iets van Mickey Minnie Mouse gekocht. Ze hadden niks van Donald of iets van een andere figuur, alleen van Minnie Mouse. En wat is het? Paint your own Minnie Mouse figure. 9 paints and 1 paintbrush. Nou, en ik heb heel dat ding geleegd. Er komt niks. Er komt niks uit. Oh, er zat geen brush in. Er zat geen painting brush in. Dus, maar ik heb het figuur eruit gehaald. Ik heb hem hier. Kijk, dit is hem. En die gaan we verven. Met deze kleurtjes die we erbij hebben gekregen. Allemaal kleurtjes. 1 kleurtje kunnen we nog niet gebruiken, want die is helemaal uitgedroogd. En die was al open en bloot. Daarom was het waarschijnlijk een aanbieding of zo. Het probleem is dat we deze kleur nodig hebben voor het gezicht van Mickey. Of Minnie, maar ik maak een Mickey van. Laten we beginnen met zwart. Dat is misschien beter. Ik kan het voor mij ook loskoppelen. Kan ik dat losmaken of zo? Wacht even hoor. Nee, dat zit allemaal aan elkaar. Heel vervelend. Och. Oh, het zit wel los. Oh, wacht. Ja! Kijk hoe makkelijk. Ik kan die dingen van elkaar krijgen. En dan wordt het kleine potjes verf. En ook op elk potje. Oh, die zit. Gadverdamme. Zit het aan mijn gezicht? Nou, het is in ieder geval wel goed verf. Je kan het als kind toch nog niet openen? Hier zit, ik heb gelijk een gat gemaakt aan de zijkant van het verfpotje. Maar goed dat ik een krantje gebruik. Nou, zwart gaan we eerst gebruiken. Ik ga hem openen. Ja, en er zit zwarte verf in. Nou, we gaan eens eerst eventjes... ja, wat gaan we doen? We gaan dat gewoon zwart maken allemaal. Zo, dit ziet er mooi uit, hè? Ik heb nog wel iets. Ik heb namelijk ook wattenstaafjes hier. Dus dan kan ik het misschien beter gaan doen met wattenstaafjes. Ik weet niet zeker. Ja, kijk, ik ben wel iemand die altijd wel een beetje priegelig is. Het moet allemaal perfecter uitzien en niks moet vreemd gaan. En als je dan een verkeerde beweging gemaakt, dan verpruts je het ook gelijk helemaal. Dus het is wel een soort van, je moet wel de geduld ervoor hebben. En soms heb ik dat niet. Ik heb die geduld gewoon af en toe niet. Nou, ik ben nog even een paar jaar bezig, denk ik. Een beetje priegelen. Maar dan moet dat neusje wel een beetje zwart worden, hè? Het is een grote gok. Het is een grote neus. Nou, dan wil ik aan die voetjes beginnen. En dan zie ik hier vier roze kleuren. Nou, hoe moet ik weten welke nou de donker is? Want de ene is een beetje rood. En rood komt niet echt voor bij Mickey. Maar ik kan er wel rood. Ik geef gewoon... Ik maak het uit. We gaan gewoon een eigen versie maken. Maar dat moet allemaal gebeuren, hè? Dat is toch zo? Als je het niet doet, dan hoeft het hoeft niet. Het moet niet, hoor. Nee, dat hoeft allemaal niet. Moet er wel een beetje mooi uitzien, hè? Dat is lastig als je zo'n dingetje in je hand hebt. Dat is lastig. Maar we komen er wel. Ja, natuurlijk komen we er wel. Het is wel een werkje, maar we komen er wel, hè? Wat doet die vissen dat toch goed, hè, jongens en meisjes? Je hebt je voor 2 euro, heb je zo'n leuk dingetje. Kan je lekker je lol mee volmaken. Je hele middag helemaal verprutsen aan het maken van zo'n prachtige Mickey Mouse. Hè? En zo'n prachtige Mickey Mouse waar je lekker aan zit te knoeien. Hè? Met een prachtig beeldje. Ze heeft een mondje, maar ik kom er amper bij. Ik kom er amper bij. Kom erbij, kom erbij, zet je zorgen maar opzij. Een servetje om je nekje en de rest van het werk doen wij. Kijk eens, ja, dat wordt hem hoor. Jongens en meisjes, dat wordt hem. Oh, nu zit mijn hele klauw onder, godverdorie. Oh, potverd, altijd dat verf, altijd dat klote verf. Nou, ik ben echt een paar minuten, nou eigenlijk best wel een uur bezig geweest. En ik heb eigenlijk zo'n grote kwast, het lukt gewoon niet om tussen de naadjes te komen. Dit is het resultaat tot nu toe. Nou, als je ziet is het voor een algemeen wel een groot deel af. Maar hebben ze iets, Vincent, ga je mee door. Ga hem mooi maken, ga hem afmaken. Laat het weten in de comments. En dan ga ik misschien nog wel gewoon een nieuw kwastje halen of kopen in de winkel. En dan ga ik hem proberen mooi te maken. Maar in ieder geval, ik bewaar hem wel plus de verfjes. En dan, ja, misschien wordt het nog wel een heel mooi beeldje. Ik ben net zo bedankt voor het kijken naar Schilder Vincent. En tot de volgende keer. Doei doei!